We zijn op bekend terrein. We hebben hier 7 jaar gewoond. En mijn vriend Sjaak woont hier nog altijd. Dit is Oldgesplaat. We staan aan de rand van het Krammer. Het grote meer wat hier is ontstaan. En ik hoorde hier juist al de ijsvogel vliegen. Sjaak en zijn zoon Ezra staan ons al op te wachten. Want we gaan hier eens even vogels kijken. En we doen meteen even een terugblik op het afgelopen weekend. Want afgelopen vrijdag gingen we naar Westkapelle om daar de rosse franjepoten te gaan bewonderen. En we kregen er de kleine burgemeester gratis bij. Dus een weekend vol verrassingen en eventjes een terugblik daarop. We zijn er al 12 jaar weg hier, maar we komen hier nog een keer terug. We gaan hier weer wonen, want het is hier prachtig. Hé, hey, Sjaak en Ezra, hebben jullie al wat gezien? Ja. Wilduikers. Oh ja? Ja. Ver weg. Oké. Okay. En hier wat kruimeenden. Leuk man. Ik zag net een vliegende aalscholter aan. Oké, wat leuk. IJsvogel hoorden we. Ja, en ik hoorde ook nog een waterrol. Ja, die gaat, maar die zei, ik hoorde achter het kjup. Ja, dat was die waterrol. Ja, dat hogere gepiep. Hè? Ja, maar niet dat geschraat. Nee, dat klopt. Nee, het waren echt die korte piepjes. We staan hier aan het Krammer, bij Oldgesplaat. Waar wij zelf dus een aantal jaren hebben gewoond. En Sjaak nog altijd woont. Nou, hier gaan we heel vaak vogels kijken, want daar heb je de Hellegatsplaten, een prachtig vogelgebied. We zien hier nu vooral eenden. We waren eerder vanochtend op de Grevelingendam. Helaas, de geluidsopname mislukte, dus vandaar dat we nu hier staan. En daar zagen we weer heel andere vogels. Daar zagen we rotganzen, brilduikers, meerkoeten, grote groepen bondbekplevieren, middelste zaagbekken. Watersnip. Heel veel middelste zaagbekken. Ja, dat is waar. Die enorme groep. En heel ver, helemaal in de verte, zagen we die groep flamingo's staan. Dat was ook prachtig, hè? Ja, maar die waren het ruzie zoeken, wat weet ik niet. Ze waren flink bezig. Okay. Ze stonden met die kop overeind. Vind je het ook leuk om vogels te kijken? Ja, soms. Soms. Ga je wel eens met papa mee? Ja, soms. Ja, leuk. Heb ik meestal druk met spelen, hè? Ja. Ja. We staan hier op enorme rotsblokken. Afgelopen vrijdag zaten Sjaak en ik ook op van die enorme rotsblokken, maar dan echt aan de kust, namelijk in Westkapelle. Hé, Sjaak? Ja. Westkapelle? Ja, Westkapelle. Burgemeester? Bij de burgemeester, ja. Ja, die kleine burgemeester. Ja, we waren bij de burgemeester op bezoek, namelijk mooi. Bij de kleine. Dat was mooi, hè? Ja, die was... Ik wou eigenlijk weg. Ja, Sjaak had helemaal geen zin om meeuwen te gaan kijken. Einde van de dag. Ja, maar dan nog, meeuwen. Daar kijken wij eerlijk gezegd zelden naar. En dat is geheel onterecht, want ook meeuwen zijn prachtige vogels en heel interessant om te bekijken. De verschillen zijn minimaal, dus ze zijn best moeilijk om uit elkaar te houden. Maar Sjaak, die kleine burgemeester, dat was in één keer prijzig. Ja, toen jij zei, wat is dat? Ja, dat is geen normale meeuw, dat zag ik wel. Nee. Dat was er eentje van heel ver weg. De kleine burgemeester is een hele lichte meeuwensoort. Hij heeft totaal geen donkerbruin of zwart in zijn verenkleed. Zoals een zilvermeeuw bijvoorbeeld wel heeft. Maar ze komen van Groenland af. Die kleine burgemeesters overwinteren op IJsland. Maar een enkeling stoomt door naar het vasteland en komt dan in ons land terecht. Nou, deze zit dus bij Westkapelle en zit er al een aantal weken. En zal er vast nog wel een paar weken blijven. Dus, wil je een kleine burgemeester zien? Op naar Westkapelle. Hij was een week niet gezien. Ja. Wij ontdekten hem eigenlijk weer als eerste. Of die ene meneer die het spatte er een beetje om. Ja, dat was tegelijk. Ja, tegelijk. Maar, dat klopt. Maar waarom heet hij nou eigenlijk burgemeester? Ik vind dat zo... ik heb al gezocht. Nee. Zo, nee, die ketting. Ik zie geen ketting. Nee, ik heb nog nooit een vogel met een ketting omgezien. Nee, maar... Ik denk burgemeester. Ja. Waarom burgemeester? Ik weet het niet, misschien omdat ze zo voornaam licht zijn. Want ze hebben natuurlijk totaal geen... Is het dominant of is een burgemeester niet per se dominant? Nou, ik vond die kleine burgemeester niet dominant in die groep meeuwen. Want ik ben zaterdag nog terug geweest om hem opnieuw te filmen. Want het daglicht was vrijdag niet zo heel best. En ik wilde ook de grote burgemeester zien, die daar ook is gezien. Nou, die heb ik gedurende 3 seconden gezien en toen vloog hij weg achter een boot aan. Maar Sjaak, waarom die burgemeester heet? Ja, ik zou het eerlijk gezegd niet weten. Nee, ik weet wel waarom die grote burgemeester. Ja, man, dat is een beest. Ja, dat begreep ik. Goeie, dat is echt een beest. Die zat er ook, hè? Ja, die heb ik gezien. Ja. 3 seconden en toen vloog die weg. Dat was die dag daarna, hè? Ben je alleen geweest? Ja, dat zei je net. Nou, vanaf de oevers van het Krammer, even een terugblik
naar de kleine burgemeester. Voor ons allebei een primeur, want we hadden hem nog niet eerder gezien. Het was dus de verrassing van de vrijdag. Ja, en ondanks het licht had ik nog best leuke foto's. Ja, je hebt hele mooie foto's. Ja, vind ik wel.